U gaf aan, zeg maar, uw nieuwste plaat met Poussin. Ja. Ja, hoe is die samenwerking ontstaan? Oh, ik ken Buscemi natuurlijk, hij is een hele bekende disco in België. Ik kende die en ik heb heel graag zijn muziek. Want hij doet veel in bossa nova, veel jazz bossa nova zo. Hè. En ik had hem heel graag, ik heb hem heel graag. Maar ik was bezig op te nemen, aan het schrijven voor op te nemen. En ik dacht, ja, waarom doe ik dat niet bij Buscemi? Want ik had iemand anders die ik heel groot vind in België. Die noemt Michelle. Het is ook een zoon van een mijnwerker. Maar hij is geweldig in klassiek, pianist. Hij is geweldig in jazz. En ik heb die cd, mijn derde cd voor Buscemi heb ik met hem opgenomen en dat noemt Paisello Mio. Dat is die dat ik met Toets Tielemans met mij meespeelt. Ik dacht, ik ga met Buscemi terug opnemen, maar toen dacht ik, ja, ik ga met Buscemi dat doen. Het klinkt zo disco-achtig en het klinkt bossa nova, het klinkt een beetje jazz. Dan heb ik zo 7-8 liedjes geschreven en dan heb ik 3-4 oudere liedjes geschreven, genomen. Die ik als kind nog hoorde. En heb ik ze allemaal opgenomen, zo een demo van gemaakt. En met Buscemi gesproken. Ik zeg, Dirk, hier, ik zeg, we gaan een cd opnemen. Hier heb je een demo van de liedjes die ik wil opnemen. En schrijf je maar die arrangementen erop. En als ze klaar zijn, belt je mij en ik kom naar de studio en ik zing. En zo is dat gegaan. Saracino is al een oude nummer, toch? Dat is een oud nummer van Renato Carosone. En Renato Carosone, dat is een pianist geweest die, ik denk, hij is geboren, ik denk dat hij 1922 geboren is, ik weet het niet juist, maar hij had een orkestje. Hij had een orkestje en hij is in Italië nooit aangenomen geweest, heb ik gelezen. En toen is hij gaan spelen ergens in Afrika, ergens. Met zijn orkestje. En hij heeft zo'n 3-4 liedjes, goede liedjes geschreven die bekend zijn. Maar omdat hij ook Marina opgenomen heeft, ik dacht, ja, ik ga ook een ode doen aan Renato Carosone. Ik ga een liedje van hem zingen. En daarom heb ik op de cd staan er 2-3 liedjes van hem. Het staat O Saracino, O Saracino. En dan staat ook op Hey Mambo, Mambo Italiano, Hey Mambo. En het staat ook op Tu vuoi fa l'americano. L'Amerikaan, er staan zo 3 liedjes van hem op die ik formidabel vind. Waarover gaat het nummer, Saracino? Dat gaat over een jongen. Een hele mooie jongen die rond de straten van Napels wandelt. En waar al de meisjes rot op zijn. En zo'n klein beetje zo'n jongen die mooie haren heeft. Dat hij zijn sigaretten uithaalde, zijn sigaretten rookte met zijn handen in zijn zakken. Hij wandelde zo'n... Over Saracino, dat is een naam die men in Napels gebruikt. O Saracino, O Saracino, bello guaglione. Dat is een dialect, ik zing dat in dialect. Bello is mooi en guaglione is jongen. O Saracino, O Saracino, tutte femmine fanno amore. Al de vrouwen doet je verliefd worden. Ik vertel zoals ik zing. Ja, ja. Heeft u nog muzikale wensen of plannen wat u wil? Oh, als ik de waarheid mag zeggen, ik ben blij dat de mensen mij kennen. Ik ben blij dat de mensen mijn cd's kopen. Ik ben blij dat ik zoveel e-mails krijg van heel de wereld. Ik ben blij dat ze mijn muziek vragen voor filmen. Ik ben blij dat ze een film nu gaan maken over mijn leven. Maar ja, misschien, ik weet het niet, ik ga het misschien liegen. Ik ben geen leugenaar. Ik zou blij zijn, moest deze plaat van mij, wat ik hoor dat in Nederland tot nu toe en België, het gaat in Duitsland ook uitkomen, Oostenrijk, Zwitserland, contracten zijn gemaakt voor Polen, voor Rusland, contracten gemaakt heb. En nu ga ik zeggen, antwoorden op uw vraag. Ik zal blij zijn als het veel verkoopt, niet voor het geld, gewoon dat verkoopt. Maar ergens heb ik schrik als dat nummer 1 wordt. Dat ik weer geen rust heb. Ik ben graag nummer 1, maar ik wil niet dat leven doen dat ik tot nu toe gedaan heb. Waarom is dan toch die behoefte om toch dan ja, die platen te maken en uit te brengen, terwijl je aan de andere kant graag rust wil hebben?
Ja, ik wil niet rustig blijven, want ik ben altijd aan opnemen. Nee, maar ik ben... u geeft al aan van, u wil niet ja, meer de... daarom heb ik gezegd, ik lig. Hè. Ik ben... S'nachts in bed ben ik aan muziek aan het denken. Ik zeg tegen mijn vrouw, dat moet ik nog doen, dat zou ik willen doen, dat moet ik doen. Mijn vrouw zegt toch, denk toch aan slapen, denk toch aan rusten. Ja, dat is iets, ik kan dat niet zeggen. Ik kan dat niet zeggen. Ik ben nu rond de pot aan het draaien, maar ik weet niet wat ik moet antwoorden. Daarom, ik doe het graag. Daarom. Ik doe het graag. Ja, en misschien dan ik denk en ik hoop. En ik hoop dat ik op een podium zal sterven. Dat is de mooiste plaats wat er is.